Ten eerste wil ik jullie allemaal hier welkom heten op Masseria Baroni Nuovi. Zoals velen van jullie waarschijnlijk wel weten, is dit een hele bijzondere locatie voor ons. Mijn liefste. Wat denk jij? Wat komt er eigenlijk na vandaag? Na de Happily Ever After? This is everything I have to tell you about love. Nothing. Because there are things you cannot know before you experience them. Vanaf het moment dat ik jou sprak, wist ik, jij blijft. Ik was er zeker van, omdat jij de liefde in één oogopslag makkelijk maakte. En dat veranderde alles. We wisselden nummers uit voordat we elkaar zagen, ontwikkelden gevoelens voordat we elkaar ooit aanraakten. En werden verliefd voordat we er erg in waren. Ik heb nog steeds het gevoel dat ik elke dag een nieuwe kant van je ontdek. Alsof ik elke dag een nieuwe pagina van een eindeloos boek mag omslaan. En met jouw wonderschone, poëtische volzinnen afstruinen naar de volgende plot twist. De zoveelste verrassing of die stiekeme ondeugende passage. En ik kan niet wachten om jouw bladzijden te mogen blijven omslaan. En dat vanaf vandaag te doen in een gezamenlijk verhaal. Van jou houden, mijn liefste. Dat is het makkelijkste. Wacht, ik ben nog niet klaar. Bea en Wes gaan hier vandaag samen met ons. Op de plek waar ze voor het eerst samen op vakantie gingen, gaan ze elkaar het jawoord geven. Ik heb altijd gehouden van mijn eigen comfortzone. Tot jij de eerste werd die meer in mij zag dan dat. En niet bang was om me daaruit te trekken. Vanaf het prille begin hebben jullie gebouwd aan een sterke fundering samen. Jullie vielen zo snel en zo hard voor elkaar. En die prille liefde hebben jullie nu gesmeed tot een krachtige partnerschap. Maar ik nuchter, realistisch of soms pessimistisch denk, ben jij juist een ambitieuze dromer. Maar ik weet 100% zeker dat het juist die verschillen zijn die ons zo'n krachtig team maken. Want dat is hoe ik me voel met jou aan mijn zijde. Een eenheid die samen alles kan doorstaan. Ik heb aan je zijde mogen staan in de afgelopen jaren toen je van 21-jarige jongen naar een volwassen man groeide. Van iemand die zich misschien af en toe verstopte voor het leven, naar iemand die elke dag opnieuw weer aan mijn zijde staat. Want dat is wat onze liefde doet en zo sterk maakt. Ze brengt ons altijd weer thuis. Bij elkaar, maar ook bij onszelf. Als ik verloren loop in dit leven, in mezelf, dan weet ik, jij bent mijn kompas. Jij gidst me altijd weer naar huis, naar wie ik in wezen ben. Door jou ben ik thuisgekomen bij mezelf en daar kan ik je niet genoeg voor bedanken. Ik hoop dat mijn lach nog steeds hetzelfde klinkt op mijn 80ste. En ik hoop dat jij nog steeds even geïrriteerd naar me kijkt. Die ene zin. Sei il capitolo più bello della mia vita. Je bent het mooiste hoofdstuk van mijn leven. Wat ik eindeloos lees en herlees. Lieve Wes, bedankt om aan de zijde van Svea te staan, haar te steunen en lief te hebben. Hoe mooi is het dat jullie die zoektocht, de ervaring van de liefde, verder zetten en in ons bijzijn vereeuwigen. Jij hebt mij geleerd dat een mens hoort te groeien. En dat is ook wat ik met jou samen wil blijven doen. Groeien, voelen, dromen, delen en liefhebben. En dat zijn grote beloftes. Het is zeker niet eenvoudig om die waar te maken. Niet alleen voor mij, maar ook niet voor jou. Het is precies daarom dat ik je wil beloven om ook in die moeilijke momenten aan mij en aan ons te blijven werken. En dat zijn de momenten waarop ik beloof dat je op mij kunt vertrouwen. Neem mijn armen om je heen, mijn kus op je voorhoofd, mijn vingers over dat gevoelige plekje in je nek, mijn borst om op adem te komen en mijn hart als jouw thuishaven. Ik beloof je dat ik uit alle mogelijke levensverhalen die bestaan, elke dag bewust weer voor dat van ons zal kiezen. Want wij zijn het mooiste verhaal dat ik ooit zal kennen. En ik kan niet wachten om het verder te ontdekken. Niet door het te schrijven, maar door het te leven samen. Helaas kan ik voor jullie geen gouden toekomst regelen, maar ik weet zeker dat jullie dat wel lukt. Vier jullie liefde, elke dag. We zien hoeveel liefde jullie voor elkaar hebben en hoeveel liefde jullie samen hebben voor jullie lieve vrienden en familie hier om jullie heen. Laten we toasten op jullie liefde en jullie toekomst samen. Cheers! Cheers.
So this is everything I have to tell you about love and marriage. Nothing. Because no study can prepare you for the joys or the trials. Because nobody else's love, nobody else's marriage is like yours. And it's a road you can only learn by walking it. A dance you cannot be taught. A song that didn't exist before you began together to sing.